zit nu midden op het wedstrijdwetter. Ik doe de koptelefoon even aan. Daar maar Jerk de radioverbinding daar. Jerk, wanneer wij onder de beurt binnen, collega Kjell de Jong die het voor ons zit en ik zit jonker Henk, de skipper. Henk, hoe lang dost dit eigenlijk al? In mijn 24e hier. 24? Bij de pers varen, ja. Nou ja, toen moest ik nog net iets. Zo lang dost het al? Oh, dat weet ik. Ik weet niet hoe jong was toen best. 23. Oké, nee, wie stelde er nog net? Andor, de paparazzi achtervolgen, dus hoera. Ik kan ze net meer onderschotje. Deze man die maak je me net onderschatten. Dit is Martin. Die doet alle techniek. Die zwagen dus dat wij goed te jaren binnen op een radio. Die man die is goudwurg. En komt er soms wel wat lullig, maar dat moeten we dan op de Cape Town nemen. Nou, we zijn al onderwijs naar de locatie waar we dadelijk het interview gaan beginnen. Voor Friesland Joert. Ik ga de winnaar van Joert, Jaap Hofstee, aan boord van het Zwarte Wief. Zie je hem wel even waar het hier het hutst werkt? De man die vertelde alles op de radio al eerder de druk mee ondergom. Maar je hebt het wel. Kijk, voordat er een bijdrage had, dan tik je wij hem even op een knippel. Dan wordt er wekker en dan vertel er even.